Wil. Hoi. Hoi. Dat is echt niet leuk. Wat? Stop. Ja, maar je moet even zeggen welke film je Oh, ik ben nu aan het we kijken. zijn nu bij Love of Loser. En nou, wat vind je zelf? Stel in de stelling. Ik vind Lover, dat is even een loser. Loser. Aha. Nou, hartstikke leuk. Ik heb een teenset gekocht. Daar kun je je tenen in doen, hè? Ja, je... weet ik, als het gaat lakken. En dus wel als ik tegen dat ding aan te praten. Maar waarvoor is dat? Of je echt vieze nagels zou hebben? Ja, gadverdamme. Nee, maar nooit vieze nagels, jongen. Trouwens nooit, ja, we zitten nu al in Sinterklaas. Ja, we hebben gewoon zin in Sinterklaas. We zijn een beetje vroeg dit jaar, maar goed. Geile Sinterklaas. Oké, we gaan stoppen. Je moet